verkondigen elk geslacht. Hij heeft gezegd, mijn gunst blijft eeuwig duren. De hemel is de grondslag van mijn troon. Uw gunst en Heer wil ik bezingen. Gelukkig is het volk dat weet wat blijdschap is, omdat het lief Heer en het lief van u gelaat. Van dag tot dag vertrouwt het op uw naam, vindt het zijn kracht in uw gerechtigheid. Uw gunst en Heer wil ik bezingen, want Gij zijt onze roem en onze sterkte. Uw gunst maakt ons tot een groot en machtig volk, want van de Heer ontvingen wij ons schild. De Heilige van Israël gaf ons een koning. Uw gunst en Heer